Hallo, ik ben Jari van die gaming channel. Ik doe mee met die gaming channel omdat ik graag game. En ik ben er nog maar even in en ik doe vooral Minecraft. Ik heb ook een soort van eigen afspeellijst, een eigen deeltje van die gaming channel. Een eigen stukje. Minecraft met Jari, dat doe ik van alles Minecraft dingen zien. En ik ga ook een survival serie erin doen. En we zoeken net misschien een rood client, dat weet ik nog niet. Die ga ik alleen doen, misschien samen met Jento, maar ze komt zeker in Minecraft met Jari. En wat ik ook dan nodig heb, dat zijn andere mensen. Dan moet je eerst een survival serie, 1 of 2 afleveringen volgen, dat ik alleen ga doen. 1, 2 of 3 afleveringen alleen. En daarna kun je meedoen met onze serie. Je moet gewoon een Skype naam achterlaten, maar zeg me niet van hallo, ik ben zeg niet van hallo, mijn Skype naam is ja, ik ben cool, ik zeg nu maar iets. Mijn Skype naam is dat. En dan gaan we ja, dan wordt dat zeker niet. Je moet gewoon iets enthousiast en we mochten een verhaaltje van maken. Zet er tenslotte een idee bij dat we kunnen doen. Maar we moeten ook onze survival serie vervolgen. En ja, bedankt voor het kijken van deze video. Vond je het leuk? Doe dan een groen duimpje. Oké, en voor meer van Minecraft met Jari, abonneer. En tot in de survival serie.